Al kreeg hij nooit het lintje van verdiensten op zijn borst. Dankzij de brouwer hebben we nooit meer dorst. Dus maak je borst en je glas maar nat en zeg godsplechtig na. Een goede dag begint met een goed glas bier. Hiep, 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 hiep. Hoera! Ja, hoe ik met de bierwinkel ben begonnen. Dat komt, we zitten al jaren in de horeca met speciaalbieren. En we hebben dan sinds 1,5 jaar een website waar we door heel Nederland en Europa de bieren verkopen. En we kregen dan, van de mensen kregen we dan vaak de vraag om bij ons langs te komen in Oude Harskum om te kijken. Maar ja, wij waren niet altijd aanwezig. En toen kwam er in Jouweren dit pand vrij en toen denk ik, nou dan gaan we daar de bierwinkel beginnen. Ja, en zo is dat gegaan. Het meest gekke biertje wat ik momenteel heb is in principe deze. Dat is vrij nieuw, komt uit Schotland. Punk IPA. IPA is een Amerikaanse benaming voor Imperial Pale Ale. En dit is het bitterste biertje wat ik momenteel in de bierwinkel verkoop. Het is, als je het ruikt is het grapefruit. En bij de slok ook. En daarna heb je echt een hele bittere smaak. Dan komt die explosie. Omdat het bitter zit op de achterkant van de tong en het zoete zit voor op de tong. Dus dit is een heel uitgesproken biertje dat je ook niet 2 of 3 opdrinkt. Want als je er 1 op hebt, dan zijn je smaakpapillen behoorlijk gestreeld. Ja. Of Friesland een bierland is, of een bierprovincie. Bierland, dat is inderdaad zo, want we hebben ook onze eigen brouwerij in Bolsward. De Friese brouwerij Usheid. En die maakt ook buiten het pils, hè, want we zijn hier in Friesland vaak het pils gewend, hè, de Amstel en de Heineken. Maar we krijgen al steeds meer inwoners die het speciaal bier waarderen. En met de Friese brouwerij, die maakt ook meerdere speciaal bieren. En dus we hebben eigenlijk in de directe omgeving ook een heel mooi bier. Perfect. We hebben hier ook het letterbier. Dat zijn mensen die kunnen samenstellen voor de naam. Voor de verjaardag of voor als iemand gewoon voor een leuk cadeautje. En dus dan kunnen we een mooie naam samenstellen. En dan kunnen we elke naam en elke lengte. Dus dan kan je alles samenstellen wat je maar wil. In plaats van tjoch, heer. Leven de man die het bier uitvond. Hiep, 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 hiep. Hoera!